Hartelijk welkom allemaal bij de Blauwe Salon. Hier in de Muze te Malden, elke derde zondag van de maand zijn we hier. Met een keur aan literatuur, poëzie, muziek, theater, cabaret en wat al niet meer. En vandaag hebben we even een kleine terugblik en ook een blik vooruit. Want vandaag sluiten we het Lustrumjaar af. Voordat we straks beginnen met de eerste act, wil ik jullie graag meenemen naar een mooie plek. Je denkt dat je nu in Malden bent. En je denkt dat je in een café zit. Maar kijk eens goed om je heen. Je bent in de Blauwe Salon. Welkom thuis. Hier mag je met je voeten op de bank, spreekwoordelijk. Hier mag je met je voeten op de bank of met je voeten op de tafel. Nogmaals, overdrachtelijk, spreekwoordelijk. Lekker ontspannen. Het is hier veilig, warm en knus. Je mag je te goed doen aan een lekker potje zingen of dichten, theater, tekenen of schilderen. Zonder pretenties. En in de Blauwe Salon mag je schetsen, try-outen, fouten maken. Kortom, hier mag je ontspannen. En als je niet kunt ontspannen, dan leren wij dat jou. Want hier is de kleur blauw. De kleur van het uiten en de kleur van het jezelf zijn, vrijheid. Spontaniteit, stromend water als de rivier aan creativiteit in jou. Ook nieuw in de salon. Clemens Tonen, Mirjam Meijerink. Op een dijk, een brug, een kade. Voorbij een hek met groene baard, tussen haagwinden en zilverschoon, de schepen nagestaard. Als jongens en als mannen, met een vogel in hun borst, soms met gebogen schouders, iets onzegbaars meegetorst. De Rotterdam, de Hercules, de schone en de gouden vlaggen, voorbij de Strekdam en de pijlers van de brug. Met kolen, schroot, containers, stroomopwaarts en afwaarts, rusteloos voorbij en weer terug. Op een nevelige ochtend en als de zwoele avond valt, luisterend naar de golven in een weerwar van basalt, naar de hartslag van de diesels op de Donau, Maas en Rijn. Dromers op de oevers die met de stroom verbonden zijn. De Rotterdam, de Hercules, de schone en de gouden vlaggen, voorbij de Strekdam en de pijlers van de brug. Met kolen, schoot, containers, stroomopwaarts en afwaarts, rusteloos voorbij en weer terug. De Rotterdam, de Hercules, de schone en de gouden vlaggen, voorbij de Strekdam en de pijlers van de brug. Met kolen, schoot, containers, stroomopwaarts en afwaarts, rusteloos voorbij en weer terug. Nog geen voet breed in het hoogland neemt zij andere bronnen mee. In het groen wiegt zij haar heupen tot ze uitmondt in de zee. De oude kunstenaars die hun klassiekers heel goed kennen en de jonge kunstenaars die opgegroeid zijn met korte slogans en wat is poëzie ook alweer. We gaan het allemaal merken, we gaan het allemaal zien. Hier hebben we de klassiekers. Pret voor twee.
Ken uw klassiekers. Groots en meeslepend wil ik leven. Hoort ge dat, vader en moeder wereld, knekelhuis? En dan, dat was voor mij de poëzie. Dat moest ik voordragen voor de klas. Weet je, dat gedicht. Denkend aan Holland zie ik brede rivieren traag door oneindig laagland gaan. 5, 4, 3, 2, 1. Ik dacht het wel. Helemaal goed. Moeder, weet je nog hoe vroeger, toen ik klein was, wij te saam, iedere nacht een liedje moeder zongen voor het raam. Moe gespeeld en moe gesprongen, zat ik op uw schoot en dacht, in mijn nachtgoed kleine jongen, aan het geheim der nacht. Dan zag ik de sterren flonkeren en de maan door wolken gaan. De oude nacht met wijze donkere ogen voor me staan. Dat is zo'n liedje, weet je wel, dat een kind wat bang is in het donker. Zijn moeder neemt hem op schoot en die zingt dan die liedjes toe. Tweede vraag. Ik ging een dag uit vissen. Ik voelde me moedeloos. Ik maakte tussen de lissen met de hand een wak in het kroos. Ik ging naar Bommel om de brug te zien. Ik zag de nieuwe brug. Twee overzijden die elkaar vroeger schenen te mijden. Worden weer buren. Een minuut of 10. 5, 4, 3, 2, 1. Nijhof. Het staat ook prachtig op de snelbinder, hè, die brug van Nijmegen naar Nijmegen tegenwoordig. De Blauwe Salon, zoals jullie zien, is een huiskamer. En dat zal altijd zo blijven. Sommigen zeggen een cultureel café en anderen zeggen een literaire kring. En wat ze ook zeggen, hier ben je gewoon thuis. Dus voel je gewoon thuis. Thuis bij jezelf en thuis bij de mensen van wie je houdt en die jouw huiskamer mogen kleuren. Zie je het zo? We zijn op de koffie, bij elkaar. En we delen onze diepste zielenroerselen of mooiste grappen onder het genot van een samen zijn onder vrienden. De Blauwe Salon heeft geen pretenties, dames en heren. Ja, we genieten van en stimuleren kwaliteit, maar helpen deze ook te ontwikkelen. Begin maar vanaf nul. Bestijg dat podium maar eens en laat de act spontaan in je opkomen. Het mag, het hoeft niet perfect. Perfectie is altijd onaf. Hans Vos. Het moet zo. Kijk. Zie je wel? Zo. Als jij dan dit doet, dan doe ik dat. Anders doen we het dubbel. Dat zou dom zijn. Ik heb een heel zwaar leven. Nee, maar echt waar. Alles is voor mij ontzettend moeilijk. Ik heb echt een heel zwaar leven. Nee, neem echt waar. Het leven is voor mij gewoon ontzettend zwaar. Bij mij gaat nooit eens iets vanzelf, want dan ben ik vaak zo moe. Dat vind ik zelf ook heel vervelend, dat ik het gewoon niet doe. En doe ik wel een keertje iets, wordt het heel vaak niet gewaardeerd. En soms dan gaan ook veel dingen automatisch ook verkeerd. Ik kan vaak ergens niet meer helpen, want dan heb ik ergens pijn. Ja, dat vind ik zelf ook heel vervelend, dat ik er dan niet bij kan zijn. Ik sta natuurlijk ook veel liever altijd voor de mensen klaar. Maar ja, ze moeten gewoon begrijpen, mijn bestaan is heel erg zwaar. Ik heb een heel zwaar leven. Nee, neem echt waar. Moeilijk, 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 moeilijk. Nee, ik heb echt een heel zwaar leven. Nee, neem echt waar. Ja. Mijn bestaan is gewoon heel erg zwaar. Ik zeg ook best wel vaak een afspraak op het laatste moment af. Ja. Dan hebben mensen al gekookt, maar ja, poeh, ik ben opeens back off.
Ik vind, ze moeten gewoon begrijpen dat ik een heel zwaar leven heb. Het is bij hun gewoon vaak vloed en bij mij gewoon vaak app. Dan sta ik bij de kassa, alles moet daar vlug, vlug, vlug. Ja, dan ben ik iets vergeten. Oh, moet ik helemaal terug? Alle mensen moeten wachten. Ja, dat vinden ze niet fijn. Maar ja, dan zien ze ook een keertje hoe het is om mij te zijn. Ik heb een heel zwaar leven. Nee, echt waar. Moeilijk, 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 moeilijk. Ik heb echt een heel zwaar leven. Neem me echt waar. Het leven is voor mij gewoon ontzettend zwaar. Ik neem het leven zoals het komt. Maar ja, van komt het niet? Nee, nee, en dan zit ik maar te wachten. Nou, dat schenkt mij veel verdriet. Het geluk wordt heel veel mensen zomaar gratis toegespeeld. Ik begrijp ook niet dat God de boel zo ongelijk verdeelt. En straks lig ik op mijn sterfbed en dan lig ik in mijn graf. En dan denk ik, poeh, het is zwaar geweest. Gelukkig is het af. En de mensen zullen bij hun praatjes heus wel zeggen, het is waar. Wat was het leven van die man? Verschrikkelijk zwaar. Ik heb namelijk een paar suggesties van wat je eigenlijk aan afgewezen sollicitanten zou moeten kunnen schrijven. Zodat je hun dag gewoon niet verpest. Dat is toch gewoon heel belangrijk? Ja, ik heb er dus twee. Er zijn waarschijnlijk nog veel meer mogelijkheden. Zeer geachte sollicitant. Wij zijn geroerd en aangenaam verrast door de vele mensen die ons hebben geschreven om hun kwaliteiten en vaardigheden aan ons aan te bieden. Het liefst namen wij u allemaal aan en begonnen wij een internationaal instituut. Helaas ontbreken ons daartoe vooralsnog de middelen. Het spijt ons zeer. Wij hebben één kandidaat gekozen en wij weten dat we daarmee veel andere prachtige kandidaten niet hebben gekozen. Dit spijt ons zeer. Wij kunnen het niet vaak genoeg zeggen. Wij danken u op onze blote knieën voor de moeite die u voor ons genomen hebt. En we zullen u nooit vergeten. Nou, zijn er misschien bedrijven die dat, nou ja, waarbij dat niet zo past om zo'n soort brief te schrijven. Daarom heb ik ook nog een andere variant. Zeer geachte sollicitant. Het is mij een groot genoegen u te mogen meedelen dat de keus niet op uw brief is gevallen. Tussen ons gezegd en gezwegen, daar mag u blij mee zijn. Het is hier een wespennest. Het is een slangenkuil. De Russische maffia is er niets bij. Alleen bij ons ontbreken de moorden. Die zeker een opluchting zouden kunnen betekenen. Maar wat zeg ik nu? Ik benijd u dat u niet bij ons werkt. En wens u nog veel meer geluk. En als u een optie voor mij heeft, komt u mij dan alstublieft redden. In de bijlage vindt u mijn cv. Ik zei het al, Geert Zomer. Het is nu midden in de winter, maar een zomerstintje past nog altijd in de blauwe salon. Buurmeisje. Zijn moeder zei, eerst moet je vasthouden voor je kunt loslaten. Hij ging op zoek en wist dat er iets te vinden was. Niet weggestopt, niet opgeborgen, niet verdwenen, maar gewoon voor het grijpen.
Wat er voor het grijpen lag, dat wist hij niet. Hij probeerde verschillende dingen. Hij greep zijn boksbal, zijn fiets, een treurwillig en zijn tante. Maar die bevielen niet. Op een mooie dag in de zomer, achter de schuur, sloeg hij zijn armen om zijn buurmeisje. Er gebeurde iets wat hij moeilijk kon omschrijven en begreep dat hij gevonden had waar hij naar zocht. Rufus Kane was al eens eerder in de salon en hij brengt Nederlandstalig repertoire, zelfgeschreven, prachtige luisterliedjes, een dichter met een gitaar. Het gaat over X en over X het volgende. X schept altijd zijn bord vol. X sport elke dag. Joggend in de sportschool tot hij instort met een lach. Je ziet X alsmaar rennen, denkend aan de buit. Ik zal rustig weinig bewegen. Maar hij gaat niet echt vooruit. Sinds kort wordt pas geluisterd, X komt van onderaan. Nog tast X in duister, maar het licht verdonkere maan. Heeft zijn zin op ei gezet, maar zij ziet hem niet staan. Onzichtbaar in zijn naam. Men ziet hem in zijn cirkel als de laatste held in nood. Ik zeg kleine wereld, maar hij waant zichzelf wel groot. Hunkert naar verlichting als de werker in de mijn. Oh, een spotlicht geeft geen warmte af, maar werpt wel alle schijn. Nog even bewijzen van uitsmijter, want als ik aan Marjolein denk, dan denk ik natuurlijk ook aan de poëziekaravaan. Die ooit door haar in het leven is geroepen en inmiddels halt heeft gehouden in het harde wijk van Geert en Ineke en Piet. Het Malden van ons, het Zutphen van Kopwit, waar ondergetekende Pieter Bas Kempen deel van uitmaakt. In Deventer, in Meppel, et cetera, et cetera. Uit het Schots van Robert Burns, de Selkirk Grees. Some hem yet, and kiana yet. And some would yet, that want it. But we hem yet, and we can yet, and see the Lord bethank it. De mens heeft brood, maar is reeds dood. Of leeft, maar zonder leeftocht. Wij hebben brood en zijn niet dood. Prijs dus de Heer met hartstocht.